Wat is dat? Ik steed niet meer in de raad. Wat is dat? Op het afgezellig. Dus ik mag het gaan, maar dit is niet. Die goot. Je zei niks. Eigenboer. Ja, een katheder aan de pacemaker zit ja, die zit er erin. Nee, ze doen het hier goed. Voor hun leeftijd. Juist. Ja. Ze zien het toen het hier gewoon. Die verhouden al 70. Wat zegt ze? Die verhouden al 70. Hou op, zeg dat niet. 70. 50. 50. 70. Ja, maar dit was kerkgooi, dat zie ik. Hij doet het in de mond. En ik ben eigenlijk met pensioen, 67. Zorg uit, zorg uit. Allebei Ja, we weer zien hier van jong. Maar dan wil jij niet. Hallo, die was gek. Nee, We zien een stuk ouder en zus, dat snapt ze natuurlijk wel, hè? toen wilden ze niet inleveren, want ze zijn gewoon allebei met pensioen. Heerlijk gestaan. Ja, was de hartspreekdatum verlopen? Wat sexy. Of de hartspreekdatum verlopen is vlug. Dat is. Nee. Oh, van een man. Nee, dat lang niet. Zolang ziet, dat is niet. Zolang we ieder jaar nog een leuks kunnen vertellen. Doen ze nog goed. Ze doen het nog goed. Ja. Maar wie? Ja. En ook even die. Ja, we hebben echt een leuke man. We hebben hier leuke mannen. Ja, serieus. Ja, zeker.